Nee hoor, dit is mijn filmpje. Hallo Truus. Hey Truus. Truus. Hey Truus. Dag Truus. Hey, dag Truus. Hey Truus, met Robin. Lieve Truus. Dag Truus. Hey Truus. Hey Truus. Lieve Truus. Ik sta hier backstage op het grote Druidsfestival. Dag liefje. Hey lieve Truus, we willen je graag bedanken voor al die mooie jaren die je hier beleefd hebt bij ons, bij Joe. Voor je positiviteit altijd bij ons op de vloer, maar uiteraard ook op de radio altijd weer. Ja, ik heb heel graag naar u geluisterd, Truus. Ik wil jou ook bedanken voor 10 jaar lang warme radio. Je hebt de warmste, mooiste programma's gepresenteerd op Joe en op 4FM. Je was ook 10 jaar lang, of iets meer of iets minder, een ontzettend fijne collega. Het is misschien geen 7:12, ons vast knuffelmoment door de week, maar het is eigenlijk altijd knuffelmoment, hè, samen met jou. We hebben er lang over nagedacht, maar het valt ons echt heel moeilijk om iets te zeggen. Ja, gewoon omdat we gewoon zijn dat jij degene bent die dat zo goed kan uitleggen. Ongelooflijk hartelijk bedankt voor de hele vele jaren radio en radioliefde en hoe jij je luisteraars met warmte hebt omarmd elke zondagavond. Ik blijf je herinneren als een vrouw die in alle dingen die ze doet er altijd met de volle 100% en met de volle goesting tegenaan gaat. Ja, we weten niet wat we moeten zeggen en hoe we moeten zeggen om duidelijk te maken hoeveel dat jij voor ons betekend hebt. We voelen het, hè. Het zit hier diep van binnen, maar het onder woorden brengen. We hebben althans heel veel naar jou geluisterd, dus het zou eigenlijk niet mogen, hè. We hebben zoveel geluisterd dat we het niet meer kunnen samenvatten. Beknopt zeggen, dat is moeilijk. Ja, en we gaan het toch proberen. Ik herinner mij nog, tijdens mijn stage, dat ik heel veel redactie voor jou heb gedaan voor de zomer van. En ik zal ook nooit vergeten hoe dat jij je eigen belang hebt proberen opzij te zetten, of proberen opzij gezet hebt. Maar wel met frisse ideeën, want ik herinner mij nog dat je zei van ja, ik wil een keer iemand gelukkig maken. Ik ga mijn stofzuiger meenemen, ik ga voor de voordeur staan en ik wil die persoon zijn huis proper maken. Voilà, eigen belang, niks van. Gewoon inteken van iemand anders. Truus, ik vond die geuren ook altijd heel tof. Truus nam altijd heel lekker eten mee. Ah. Of zondagavond. Ja, dat rook altijd heel lekker en dan was ik heel jaloers. Mm-hmm. Truus, wij hebben iets gemeen met elkaar. Iets wat de meeste mensen niet weten. Wij delen iets samen. Namelijk een bureau en een ladekast en een computer. Het was altijd heel grappig om je te zien toekomen en plots stond je altijd naast mij aan mijn bureautje met een big smile. Het was hartverwarmend. We hebben eigenlijk niet zoveel echt samen gewerkt, maar ik heb wel heel veel met jou gemaild, onder andere voor de agenda van Robin. En ik wil daar toch nog eventjes over zeggen dat dat altijd zo plezant was, want daar zat altijd zo wel een dubbele bodem in, of zo een beetje filosofie, een warme groet, en dat was heel tof. Ik denk dat jij een van de weinige DJ's bent in het hele land die elke zondagavond aanwezig was, die dus elke keer haar of zijn programma omarmde. En dat heb je echt met heel veel passie en liefde gedaan. Ik weet dat ik ook wel af en toe vergat om naar uw thuisadres te mailen, wat dat dan soms verregaande gevolgen had, want dan stond jij hier en dan moest jij hier helemaal niet zijn. Dus nog eens sorry daarvoor. Maar om maar te zeggen, die mailtjes met jou waren echt heel, heel tof. Ik heb mooie herinneringen aan jou en ik ga die sowieso koesteren. Je was motiverend, je was stimulerend, je haalde inspiratie bij mensen naar boven, ook bij mezelf als ik jou bezig hoorde. En dat is echt je kracht, dus die manier van aanpakken. En ik hoop ook dat wij na dit radioverhaaltje wat je geschreven hebt, ik denk 12 jaar lang op eerst 4FM en dan Joe, dat je ervoor gaat zorgen dat je als expert bij Joe ook nog hele mooie dingen gaat doen. Dus we laten jou niet zomaar los. Aangezien jij nu een andere richting uitvaart, dacht ik ga bij de boten staan om mijn boodschap kracht bij te zetten. Je gaat ons verlaten. Ik denk gewoon verder uitbreiden wat je nu aan het doen bent. Hè? Het is heftig. Het is niet tof. Maar ik heb gezien dat je met ontzettend veel andere toffe dingen al bezig bent en op til staande. En het is spannend. Maar het gaat mega zijn. En ik hoop er nog veel te zien. Ja. Meer dan dat ik u bij Joe zag eigenlijk. We hebben ook een privé-sessie soms gehouden. Dat deden wij soms, ja, dan had ik het moeilijk. En dan gaf Truus mij hele goede raad. Je hebt haar gered? Ja, dankjewel. Eigenlijk wel. Dat is echt super, dankjewel. Ik ben een beetje normaler geworden. En ik weet daarom ook wel zeker, Truus, dat ook op jouw nieuwe pad je ook nu weer veilig en goed op je voetjes zal landen. Je gaat iets anders doen, maar
waar je eigenlijk al mee bezig bent en je gaat dat goed doen. Daar ben ik van overtuigd en dat zal misschien een nieuwe boost geven. Soms heeft een mens dat nodig, maar jij weet dat beter dan wie ook. Lieve, lieve Truus, dikke merci voor alles. En we gaan je missen. Heel veel succes! Ik zag je 1 keer per week. Ja, zoveel gaat toch nooit lukken, laat ons eerlijk zijn. Maar diep in mijn hart zal je altijd bij mij blijven. Hè. Truus, merci. Het gaat je goed. We love you, hè. Tada! Dikke knuffel, dikke kus erbovenop. Ik ben heel blij dat ik u heb leren kennen, dat ik u ken. En het gaat je ontzettend goed. En wat zou je zelf zeggen? Tot in een draai? Ik weet het niet. Ik hoop dat wij elkaar vaker blijven zien of dat we elkaar nog eens tegenkomen. Want ik kan je coaching goed gebruiken en het gaat je goed. Dankjewel voor de fijne, hartelijke samenwerking. En ik hoop tot binnenkort. Ik wens jou ongelooflijk veel succes in alles wat je nog gaat doen. Praat je met mijn maatje. Heel veel succes en we gaan elkaar sowieso nog tegenkomen. Tot later. Bye bye. Ciao. Love you, hè. Bedankt, Truus. Veel succes. Veel succes. Dag, lieve schat. Dag, Truus. Daarom ga ik een bloempje tekenen voor jou. Een mooie bloem. Voilà. En ik hoop dat de bloem nog lang zal bloeien. Ik wens jou heel veel geluk. Ciao. Dat is wel een lelijke bloem eigenlijk, hè? Maar ja, bon.